Als je de plaat Desiree hoort, dan zou je toch bijna denken dat Johnny Cash de grote inspiratie is van William Smulders. Onder andere Johnny Cash, Elvis, Chris Isaac. Maar je hebt ontzettend veel artiesten uit de jaren 50. Maar zeker Johnny Cash ook, ja. Nou, ik moet eerlijk zeggen, op dit moment wordt er ook heel veel leuke muziek weer gemaakt in Nederland. Europa. Maar ik vind de jaren 50, 60 vind ik toch wel de topjaren. Ja, ik speel al vanaf mijn 12e ben ik zanger-gitarist. En vanaf mijn 16e ging ik een bandje spelen. Vanaf mijn 20e ben ik van gaan leven. Ben ik beroepsmatig gegaan. En ik breng voornamelijk Engelstalige rock'n'roll muziek, evergreens, uit de jaren 50, 60, 70. En ik ben te boeken alleen, met gitaarzang of met een band om mij heen. En daarnaast heb ik mijn act nu als Nederlandse zanger. Met de liedjes Deze Rij, Zij is voor mij en nog veel meer. En als ze je willen boeken, waar kunnen ze dan terecht? Op mijn website, williamsmulders.nl. En ik ben ook bij alle artiestenbureaus te boeken. Maar ik wil ook even vertellen, ik ben naast Desiree ben ik momenteel bezig met een nieuwe single. Een hele leuke single met ontzettende beroemdheid erbij. Dus het wordt wordt weer een knaller. Dus ik verwacht dat die einde van het jaar zal uitkomen. Dus ik ben heel benieuwd wat jullie ervan gaan vinden dadelijk. Oh, wie wordt die beroemdheid? Ja, dat mag ik nog niet zeggen. Sorry. Komt hij, zij uit Nederland? Is het een hij, is het een zij? Nee, het is een Amerikaanse ster. En of het een hij of een zij is, dat laat ik even in het midden. We hebben een aantal concerten samen gedaan. Van daaruit is geboren om een single uit te brengen. Ja, dat is echt waanzinnig. Het is echt de jaren 50 knal zoals het hoort. En veel meer moet ik er denk ik niet over zeggen.